schering en inslag. Het begon heel gewoontjes. Volle maan, een boerderij. Nu houd ik jouw voelloze hand vast terwijl je in jouw diep ingeslapen gebed "Heere help", roept. "Heere hoor mij." Ik ben bestemd om mijn geprevel aan te passen en Heer wordt wakker, in te lassen. Om drie uur in de nacht help ik je naar het toilet. Heb ik je slappe lichaam rechtop gezet. Ik voel hoe je terugdenkt aan je dikke bos haar. Hoe je die glanzend losliet met één handgebaar. Diep in de nacht, vol onvruchtbaar terugverlangen. Naar al jouw meisjesachtige springveergangen, je kleine ferme champignons als suikerspek zo zacht. Veeg ik jouw natte ogen af in die van mij, pak jouw hoge heupen en ik interpoleer mijn gebeden en verlangens met die van jou heen en weer. Zich, zag, schering. En inslag. Ik zie je nog zwevend over de hordes glijden, met je schoot open en je dijen. Zweet verschijnt op je voorhoofd als een waas. Eens was jij iedereen de baas, toen er nog kalk was in jouw botten. Ik hou je vast en dans met jou, je schoot is nu een teer gesloten vouw. Liefdevol, steriel. Je hebt het allermooiste velletje, een fijn klassiek profiel. Ik proef je oorlelletje s'nachts als ik je zacht hoor snikken en mijn handen, jouw natte wrongen, om je wangen schikken.